Feitelijk is het begonnen, ik wilde absoluut Mozart doen. Dat is als clarinetist natuurlijk onze Rachmaninoff voor een pianist of Tchaikovsky voor een violist. Dat wilde ik absoluut opnemen. En dan ben ik eigenlijk met zowel Timothy Walker als ook met Martin Bremnes gaan spreken. Van wat zet je naast Mozart? Dat is een heel moeilijke keuze. Je kan daar veel fout mee doen. Je kan daar ook, het is eigenlijk moeilijk om daar iets heel goed naast te zetten. En dan heeft iedereen mij gewoon aanbevolen van kijk, volg gewoon je hart en neem gewoon de dingen op die je mooi vindt. En ik heb eigenlijk dus mogen kiezen om de 3 mooiste concerti die ik vind, dat die er bestaan voor klarinet op te nemen op één cd. En dat is Finzi, Bruch en Mozart. I think the Finzi Concerto is a great piece. It's one of Gerald Finzi's most well-known pieces. And when Roeland and I were discussing the repertoire for this disc, sure, I suggested this piece. And I know he also knew it. I think he'd played it once before. So, yeah, it seemed a very natural pairing for us to do. I'm an English conductor, and I kind of want to help the English music get a wider audience. And this Finzi piece is very special. It's very special. Ja, met Finzi heb ik een speciale relatie. Eerst en vooral vind ik het een bijzonder mooi concerti. Los van alles. Het is misschien een concerti dat weinig mensen gaan kennen, maar ik ben er zeker van als je dit gaat beluisteren, dat je dat direct gaat mooi vinden. Dat is fantastisch. Exact 20 jaar terug heb ik dit voor de eerste keer mogen uitvoeren. En dat was een fantastische ervaring voor mij, een van mijn eerste kansen met orkest. Het Festival van Vlaanderen-Limburg, Basilica, gaf mij deze kans. Met dat ook nog te doen met de zoon van Finzi, Christopher Finzi. Dus dat was natuurlijk wel heel mooi om met de zoon van Finzi, ja, een componist waar ik toch als clarinetist erg naar uitkijk, om dan met zijn zoon dit concerto te kunnen doen. I think Mozart is, one of the greatest composers, and the fact that he wrote this wonderful, wonderful clarinet concerto is probably the best, still remains one of the best pieces for the instrument. So yeah, I think it's natural that Roeland wanted to play this piece, and I think he brings something very personal and very beautiful to it. Ik heb er uiteraard de afgelopen maanden heel hard aan gewerkt om toch trachten een erg persoonlijke versie van Mozart, echt mijn versie, te brengen. En ik hoop dat ik daarin geslaagd ben. Ik voel me in ieder geval heel gelukkig na de opnames. Vooral natuurlijk omdat het orkest steengoed is. En de dirigent voelde direct aan wat ik wilde zeggen met mijn Mozart. Dus ik ben er wel van overtuigd dat ook mijn Mozart naast de ander mag staan. Het dubbelconcerto van Bruch is voor mij ook heel fijn dat we dit op cd kunnen zetten. Omdat in principe weinig mensen het kennen. En er zijn zelfs muzikologen die vinden dat dit een beter werk zou zijn dan het hele bekende Bruch vioolconcerto, wat iedereen kent. I think this piece, because of the combination of the two instruments, that's for me what makes it special. That there's a dialogue always between the clarinet and the viola. And therefore the orchestra has a really, as you say, it has a kind of chamber role for a lot of the piece, because most of the conversation is between the two soloists rather than the soloist and the orchestra. So yeah, we have a lot of variety. It's a beautiful kind of natural dramatic flow to the first movement. The second movement is full of charm and wonderful orchestral colours, and then this rousing fast movement at the end. And I think it's a piece full of charm. And actually, I've never performed the piece, but I think I'm going to suggest it
to some orchestras, because it really is a piece that is worth hearing. I think whenever you play a great piece and you play it well and you think you've done a good job with it, you get a sense of elation, and I think all the players felt that at the end of the session.